Nou, we zijn er weer. Morgen gaat het echt beginnen. Morgen, dames 1 thuis tegen Kampong, heren 1 thuis tegen Den Bosch, NOS over de vloer en ik hoop 250 van onze beste vriendjes en vriendinnetjes. En ook de andere teams gaan weer beginnen. Dames 11 zal jullie verwelkom heten bij de poort. Als je naam op een lijstje staat, kan je op 16 een wedstrijd bekijken. Als je zelf komt spelen, hartstikke welkom. Leuk dat je er weer bent. En laten we samen zorgen dat dit een prachtig seizoen wordt. We moeten het samen doen. We hebben kaartjes verkocht, niet om rijk van te worden, maar om te zorgen dat we niet meer mensen toelaten dan er passen, op een verantwoorde manier. Die kaartjes, de opbrengst, die bestrijdt niet eens de kosten. Maar daar gaat het niet om. Als je een kaartje koopt, dan ben je echt van plan om te komen. En dan weten we zeker dat het niet meer dan 250 mensen zijn deze keer. We gaan het ook evalueren. Dus alles wat je bedenkt of vindt, zeg dat gewoon. Dat kan allemaal naar bestuur@pinoquet.nl. Als kleine kick-off heb ik even aan Elsie Nix gevraagd. Zij is nieuw bij Dames 1. Wie ze is, waar ze vandaan komt. Ik heet Elsie Nix. En waar komt Elsie Nix vandaan? Gisteren ben ik naar Amsterdam verhuisd. Waar is dit? Ik woonde eerst in Utrecht. Ik heb daar de afgelopen 7 jaar gewoond en ik kom oorspronkelijk uit Amersfoort. Voor Pinoquet speelde ik voor Kampong. Daar heb ik 6 jaar gespeeld. Of althans 5 jaar en het zou mijn 6e jaar worden. En ik had natuurlijk heel veel contact gehad met Kiki over hoe het was bij Pinoquet. En ik voelde aan mezelf dat het wel tijd was voor een volgende stap. Met Kiki bedoel je Olly? Met Kiki van mij, ja zeker Olly. Ja. Hoe ik aankwam bij Pinoquet. Maar het is gewoon een heel fijn team. Het is een heel vlot team, dus dat vind ik heel. Ja, dus het is gewoon heel erg fijn als je daarin komt als nieuweling. En laten we zorgen dat het een hartstikke mooi seizoen wordt. Voor iedereen, allemaal samen. En dat de competitie gewoon uitgespeeld kan worden. Dat er niet gestopt hoeft te worden, dat de horeca niet dicht hoeft. En dat het heel, heel succesvol seizoen wordt voor onze eerste teams en ook voor alle andere teams.